nou aan om een naai-bandprogramma op te nemen. Ik bedoel, HB, Boelo, Tomke, nou, de meesten die kennen het waarschijnlijk al heel wel. En we zijn nu aan mij wat nice, echt heel wat nice. En dat is Koning Hert en Harry Hazen. Hier in het bos, met het koning Hert en zijn lakai is Harry Hazen. Soms als ze spul, meestal is het goed. Dat de fruskip, ja wist dat Hazen. Koning Hert en Harry Hazen. Toen was wel, Harry, er is wat in mijn kamer. Ja, er is wat in mijn kamer. En dat fluistert, hè? Harry, er is wat in mijn kamer. Wat doe je? Echt, kies geforceerd, fluister je? Ja, dat ken ik wel. Ja, nou, Harry, er is wat in mijn kamer. Er is wat in mijn kamer. Precies. En dan, Koning Hert, dat was lekker, dus kreeg een beetje Koning Hert. Ja, dan is het doorheen. Ja, ben ik. Hier ben ik al. 3, 2, 1. Harry, er is wat in mijn kamer. Koning Hert, hier ben ik al. Ja, tik. Niet brekken, dief. Stap, ja, mooi, heel mooi, jongens. Yes! Ja, ik heb er soms wel eens les van dat ik te volle spelen ga. Want ik ben het gewend om zelf maar je mimiek en je expressie heel volle te dwan. En als je dat te volle doet, dan zie je meestal alleen maar naar mij hollen, terwijl het gaat om die pop. Hey. Kom nou eens even hier. En het is ik maar een kijkerrichting, dus als de pop dan die kant op zit, maar stel ik die kant op zin. En als je dan die kant op draait, dan mag ik maar gaan. Dus dan mag je net zo naar de pop zien. Nee. Dus dan mag je eigenlijk weten van, oké, hij zit nou daarheen, terwijl ik zijn eigen net zin. Dus ik denk nou dat hij ongeveer daarheen zit. Dus en dan soms ik echt op een en gok. ja, dus het is wat... En dan brult Firewerk van, nee, dit heb ik gehoord. Nee. Ja. Dus, Hij kan wel aardig brullen, hè, die Fire. ja, de goede regisseur. Ze willen dat niet midden horen. Wie maakt het hun net makkelijk, maar ze doen het echt fantastisch. Maar het komt echt heel correct. Thijs, is dat echt zo? Dat er rent. Wat is dat wel? Ja, daar rent een dief. Er rent een dief. Ja, precies. Nou, dan krijg je er een hele mooie lading. Er rent een dief. De acteurs die spelen zeg maar in het zicht van de pop. Dus de pop die krijgt door het algemeen meer licht. En de acteur speelt wat op de achtergrond, die verzwargen met hun mimiek. Krijgt een extra dimensie onder poppen. Poppen hebben van hunzelf al een bepaalde betovering. Maar ze hebben geen mimiek. En door de acteurs op de achtergrond te houden, dan krijg je een prachtige tafeling van het shot. En dat werkt fantastisch. De meesten, ik vind het geweldig. Heeft het nog niet zin? Ja. Ja, het is dodelijk vermoeiend. Ja? Ja, het is eigenlijk voor u, want het kost een enorm bak concentratie. Om te zien van, goh, hoe krijg je het mooiste en hoe kun je het later al weer monteren, want dat moet ik klappen. Maar het is ook fantastisch om te doen. Ja, maar dat is net het beeld. De lun is er een beetje hoor, hè? Ja, dat is het. Ja, nou ja, dit werkt doen, maar ja, dat is toch ik om te doen. Zak goed, cameraman. Ja, mooi. Hey, rustig. Ik ben altijd rustig, dat is toch? Ja, Koning Hert. Ik ben de rustigheid zelf. Ja. Nee, niet ook. Nog Ben, tot nog een keer, hè? Heu. Goeie! Nou, wat een verrassing wat is dit? Nee, wij zijn van hier, van Omroep Friesland. Oh? En dan vragen we altijd even wat de mensen ontwaan binnen. Nou, ik ben druk ontwerp, maar wil je met er even inkomen? Nou, jawel. Oké. Nou, welkom in het Hoes van de Dichter. Ja, dit is het podium eigenlijk. Johan hier dus net. Ik ben hier, hè? Ja, Ik nog? Ja, dit weer mijn wenkeer. Ja, dit is mijn werkoordeling. En hier ben ik eigenlijk echt, want ik werk eigenlijk altijd. Ik jou ik zelf een protte performances. En het was altijd een droom voor mij om een eigen podium te hebben. En ja, ik hou om me heen schoen en dat kost het natuurlijk ook al een keer een hele protte yield. En dat had de dichter net. En toen dacht ik in een keer van, waarom doe ik het gewoon net thuis? Hoe kom je op zijn hand om te wonen, jongens? Ja, soms weer links en soms weer rechts. Ja, zij is het.
Nou, dit is, hier vinden mensen van. Ik herinner je gewoon terughinnen. En hier is dan de garderobe, daar kunnen ze de jassen ophangen. Tresor die had ooit eens een keer een overstedentocht, maar dan in gedichten organiseren. En toen kreeg ik de opdracht om het traject Franeker-Dokkum in een gedicht te zetten. Op naar het keerpunt. Blien scherpete rieders zien egone kiemen. Zien hoed skierrete vlakte, sluchter als slucht, ontvlakten in vjetten verdwijnen. Oors net als die eeuwig skrale, dinjende linnen. Loon vindt wetter, nee net waarom. Toezene hetten besjongen zien rob, zien namestjet skreun in de boeken. Met de mannen en treien sterren als goud op een reg. Het laatste leert in de skonken. Riet de rieder als moedig koning, naar Ljouwert waarom. Nou ja, eigenlijk is het hele leven is een gedicht van mij. Onvoorstelbaar. Ja, vind je het onvoorstelbaar? Wat grappig. Ja. Ja, maar waarom is dat onvoorstelbaar, denk je? Nou ja, mensen die werken dan om 4 uur is het gebeurd maar werk. Oh zo, ja. Nee, dat van heb de ik tot 5 of zo. Maar ja. je ook niet altijd toe, je verbouwen je hele huis ervoor. Ja, het is mijn bestaan. Ja, en het is werk. Ja, ik ga net die skieding tussen werk en vrije tijd, zeg maar. Dat gaat gewoon terug. Ja, maar dan vond ik meestal die zie je dan een partner of band eventueel of zo. Of... Ja, nee, bij mij staat alles in het teken van de kunst, de poëzie. Ja. Nou, dat is toch vrij onvoorstelbaar. Ja, ik weet het niet. Dat, ja, waarschijnlijk. Ja, voor mij is het heel gewoon eigenlijk.